In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, heel af en toe, maar ik zeg er met nadruk bij, heel af en toe hebben we zo'n Ferrari 275. 275 GTB. Je kunt hem in naar de opera en een dag later zet je je helm op en dan ga je naar het circuit. Trouwens, zo'n ding hebben is natuurlijk heel bijzonder. Daarom, ik moet hem even laten zien. Maar ik moet er ook bij vertellen, het wordt nog veel gekker. We hebben er 2. Kijk. Hoe is dat nou mogelijk? 2 275 GTB's. Nou, weet u wat nog gekker is? Het zijn 2 verschillende. Dit is de short nose, de korte neus. En dat is de long nose, de lange neus. Hoe komt dat nou? Ze zijn gebouwd van 64 tot 68. En toen de eerste in 64 uitkwamen, die hadden een korte neus, deze dus. En toen kwamen ze erachter in 65 bij Ferrari dat die auto werd verkocht. En die auto boven de 180 kilometer had die een lichte lift. Dus dat ging een beetje zweven. En toen zeiden de klanten, ja maar dat kan je niet meer rijden, we willen 200 rijden. Goed, zei ze bij Ferrari, dan gaan we een nieuw ontwerp maken. De long nose. En dat verschil moet je heel goed kijken, wil je het verschil zien. Hij heeft in ieder geval een grotere bek. Ja. Scheelt 4 centimeter. Wist ik ook niet. Kijk, zo doe je leer dan wat. Dus die koplamp, ik zat te kijken, dat klopt iets niet, maar die koplampen staan verder uit elkaar. Plus deze neus die lijkt langer door te lopen als die, terwijl die langer is. Ja, 10 centimeter langer. Hij is 10 centimeter langer en de bumpers zijn ook langer. Zie je, dus op het eerste oog zie je eigenlijk de verschillen niet. Maar als je goed kijkt is er een enorm verschil. Ik denk dat het de mooiste Ferrari straatauto is die er is. De 250 short wheelbase is natuurlijk ook heel mooi, maar dat is eigenlijk een raceauto. Maar dit is straat, schuine streep, raceauto. Maar je kunt er zo met het circuit op. En dat deden ze ook die mannen. Het is de eerste Ferrari met een 5-versnellingsbak. Het is ook de eerste Ferrari met een onafhankelijke wielophanging. Deze, is leuk, is 39 jaar bij de laatste eigenaar geweest. Die is 37 jaar bij de laatste eigenaar geweest. En de laatste eigenaar van deze auto is heel bijzonder, want deze auto is namelijk helemaal origineel. Die is nooit gerestaureerd. Die man die had echt gevoel voor de historie, want kijk, die man had een stuk of 10 Ferraris, had best die stoel nieuw kunnen bekleden. Dat was niet zo moeilijk geweest, een paar duizend euro gekost. Nee, zegt hij, ik wil het origineel houden. Een gerestaureerde auto wordt nooit een originele auto. En dat is heel bijzonder met deze auto, dat hij zo origineel is. Er is niks aan verknoeid. De short nose is over het algemeen, vindt men mooier. Degene die natuurlijk een long nose heeft, die zegt ja, long nose is mooier. Wat zijn die auto's mooi zeg, niet normaal. Die auto's gaan enorm bedragen weg. Totdat we er 2 hebben, ja. Laat de bankrekeningen niet horen. Ja, het is niet goed uit te leggen waarom dat nou zo'n Ferrari 275 nu zo'n fantastische auto is. Natuurlijk omdat de eerste is met een 5-versnellingsbak, dat is natuurlijk een echt een pre. De souplesse van die auto is onvoorstelbaar, dat lees je ook overal. En waarom dat het nog zo'n groot verschil is met een 250. A is hij erg snel voor die tijd. B heeft hij een waanzinnig standaard geluid. C is hij natuurlijk ongelooflijk mooi. Want hij is gewoon ongelooflijk mooi. Je moet er eigenlijk altijd naar kunnen kijken. Eigenlijk moet je hem in je huiskamer kunnen zetten. Maar wat niet vergeten mag worden, je moet er ook mee rijden.
Dat vind ik zo lekker aan die oude auto's. Kijk, die lange versnellingen. Tegenwoordig is njim, njim, njim. Maar dit zijn lange versnellingen. Dat is toch heerlijk? Ik word helemaal blij van. Ik zorg me straks eruit, dan ga ik nog een uurtje rijden. Hoe vind je dat dan?